Hallo daar, je kijkt naar aflevering 1 van Eva's haarjourney. Dit is de eerste keer dat we haar haar met haar natuurlijke krullen drogen. Zij heeft haar haar jarenlang kort gehad en stijl gedragen. Nu zijn we al een tijdje bezig om haar haar te laten groeien tot haar sleutelbeen. En zitten we nu echt op een tussenlengte, waar je nog net niet mee kan wat je zou willen, waardoor je het sneller gewoon weer kort wil knippen. Eva voelt zich het prettigst met sprekende, vlotte, niet standaard kapsels. Met deze tussenlengte heeft ze dus echt veel moeite. Maar we moeten echt doorzetten, anders gaat ze heel haar leven afvragen: hoe zou langer haar nou zijn met mijn krullen? Dus we nemen jullie mee in Eva's lang hair journey, inclusief de struggles die daarbij komen kijken. Oké, wij gaan gewoon lang haar even. Ja, die bedacht. Ja. Ja, en dan zit gewoon tot hier. Ja, dat is prachtig. Maar ja, ik ben gewoon wel benieuwd Of jij dit zo of ik dit kan. Ja, of ik dit, maar überhaupt of ik dit kan. Jij hebt allemaal hele goede borstels. Struggle nummer 1. Hoe gaat zij dit zelf doen? Ze moet nu een hele nieuwe haarroutine aanleren. But you know it, practice makes improvement. Ik ga even een fout maken. Follow for updates.